Ja, terug maar. Aan mij. Allee, mama. Begin maar. Je hebt het al gezien, ze nou wat er liggen. Amai. Wacht, ik zal toch een mandje halen. Luca, kan jij van meer nog van achter? Amai. Hey, zeg, Mauroke. Kijk eens. Mauro, kijk eens. Er zijn er vele, Ik schat. had er echt al. Kijk eens naar hier. Oh, zeg, hé, kijk eens. Dat is een mooie. Kijk. De paashaas ligt er ook, schat. Ik heb hem niet. Pak dat mandje nu. Zo. Zo, en nu dit mandje. Voilà, ga dit maar vullen. Mama houdt je wel bij. Kijk, ik kreeg lekker maar. Kijk eens waar hier ligt maar zo. Kijk eens. Nee, dat is geen goeie uitdaging. Ja, maar als ik het alleen... Zie, dat konijn moet dan weer. Nee, dat is een paashaas. Dat is geen konijn, dat is een haas. Kijk eens goed. Kijk nog eens goed, Mauro. Het volgende boompje. Ja, Hij is naar het volgende boompje. het rijken is af. Nog dus. Daar. Kijk eens, kijk Nog, eens. nog, Mauro. Kijk eens, kijk eens. Kijk eens. Wat is dat? Mauroke, kijk eens. Kijk, kijk. Kijk, Mauro. er is er nog één. Maurotjes, hè. Kijk, wat is dat? Wat is dat? Dat is geen ei, hè. Dat moet hem niet hebben. Nee, dat is geen eier. Ja, dat is straf, hè. Al het al liggen. Doe al het al liggen. Ja, weet je ergens anders zoeken? Nog geen ei, moeten we het nemen. Dat is Ja, want hier ligt ook iets. Ja, dat is geen ei. Dat is geen eier, zeg. Hij is niet keurig. Daar ligt nog anders dan Dat is ook geen ei, hè. een kipje. Dat is een kipje. Dat is geen ei. Een kipje. Maar dat kipje komt ook van de klokken, ze schat. Mama, dat ligt een kipje. Maar dat is geen vader, hè. Zeg alleen Mauro. Mauro? Hier, gaat dat kipje niet weg? Ja. Zeg Mauro? Ik wil alleen ballen. Heb je alles gevonden, schat? Alle eitjes toch, hè? Dat is wel grappig. Alle eitjes.